Ja, daar gaan we nou heen. Oké. Ze zijn kuil ontmaakt zien, maar ze zitten echt een heel soort ooievaars. Oh, echt een heel soort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24. Op deze kant. Nou, die vreet alle moezen en de mollen op. Perfect. Ja. Hey, Reissie. Hoi. Joet is de veearts langs geweest. Die weer voor uniek voor haar laserbehandelingen. En ik zei, was ik nog even naar Reissie zien. Want ik vind het gewoon nog steeds net goed. En dat is logisch, want het duurt best lang. Maar in principe ben ik goed bezig. Ik heb nog wat extra medicijn voor hem krijgen. In de hoop dat zijn onregelmatigheid oorgeeft. Maar hij lijkt het al wel heel erg atactisch. En dat is iets, ja, een blokkade ergens in de rug of in de nek. Ik weet net precies hoe ik het goed uitlezen kan. Maar daardoor kan hij de coördinatie net goed hebben over zijn achterbeen. Dus dat is een beetje balen. Dus ik hoop dat hij beter wordt. Maar ik weet het nog net. Oh, braaf. Goed zo. Kom maar. Deze kant op. Doe maar. Nee. Doe. Doe maar. Dus het is gewoon echt wel heel goed.
korallen. Nee, die kant op. Doe maar. Rijntje, Yveske, Sally, Wunder, Uniek, Spidey, Daisy, Peach, Glendy en Mario. Doe maar. Hey. Hey. Wat eer. Kom eens. Hey. Kom eens. Ik zal dat ding even losdwan. Hey, kom eens. Ik help jij. Hey, braaf. Hey. Goed zo. Zo. Daar zit er eerder in. Doe nou. Goed zo, braaf. Kom op. En die kind komt wel. Kom op. Hey. En... Hey jongen. En hier staat Rising Star. En die is nog buiten. Daar. Hey Rijsie. Hey.
En het leuke vind ik is dat zijn been steeds wieter wordt. Ken dat? Hé, is dat van Bjarni leerd? Verder? Nee, dat heb ik net echt. Alleen nog daar. Nee. Nou. Hey. Hallo. Hey. Het ik net echt wie hier meer. Het is steeds zwatter. Dreamy en Rising Star. Kom maar. On top en Rising. Kom maar. Kom maar. Rijntje. Yveske. Sally en Woende. Korallen. Die vind ik gemeen. En Uniek. Hallo?